Welkom alle to de Fries plotische Jittoa Lekzion. Ik zie Jason Friesen en vandaag wil we van de Drot leren. Laatst speelt we vele Leeda taub, dat we dort nieuwe muziekleer kunnen eiven. Vandaag is dat tijd nog een Drot doorbij te doen. De vierde Drot heet die. Wanneer we den opspelen, spelen we de die-noot. Op een notensysteem is de die-noot onder de eerste linie. Wanneer we op een notensysteem zo'n noot zijn, weet we dat we moeten dan de die-noot spelen. Dat nächste is de ein-noot. Om de ein-noot spelen, moeten we ons tweede vinger op de tweede hakknop van den vierde Drot. Op een notensysteem is de ein-noot op de eerste linie. En te laatst hebben we de F-noot. Om de F-noot spelen, worden we ons derde vinger op de derde hakknop drukken. Op een notensysteem is de F-noot in den eerste riembaan. Wel we dan de verschillende noten leren taubstellen en melodieën nennen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. We hebben al van 4 Dräd jelieet, sehr gut. Dat zijn al vele noten die we moeten uiteenscheiden aan beim spelen. Weil we nu al die noten spelen die we zo weit geleerd hebben. We zijn nu rijdt om wat Leeda leren met al deze noten. Dat wordt eenmaal vielleicht langsam spelen, willst du zijn zoveel noten op dat notensysteem, besonders wenn we deze 3 nieuwe noten moeten spelen. Dat über Verken even en bald worden je dat uitwendig leren. Wanneer je dat ook hebt, kunnen je deze Leeda ook op een papier opdrukken en de notennummers door ook opschrijven. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 en 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 en 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 en 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 en 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2.
1, 2, 3, Feier, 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 1, 2. Ein, zwei, drei, Feier, 1, 2, 3, Feier, 1, 2 in 3, Feier, 1, 2, 3, Feier, 1, 2, 3, Feier, 1, 2, 3, Feier, 1, 2 in 3, Feier, 1, 2, 3, Feier, 1, 2, 3, Feier, 1, 2, 3, Feier, 1, 2 in 3, Feier, 1, 2, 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 3, Feier. Sei gut. Dankeschön für Ihr Mitspielen und dann sehen wir uns in der nächsten Lektion. Sei Dankeschön für das Zusein und für interessiert sein an diese plottische Jittoa-Lektionen auf YouTube. Wenn ihr das wieder interessiert, dann kann ihr jeweilig den roten Subscribe-Knopf drücken, sodass ihr das leicht antworten, wenn die nächste Jittoa-Lektion ready ist. Allweiter Dankeschön, Gottes Segen mit euch alle.